De stikstofmaatregelen zorgen voor een echte politieke revolte. En de basis voor die stikstofmaatregelen ligt hier in Europa, de Habitatrichtlijn. Nou, is er eventueel nog ruimte om die Habitatrichtlijn naar eigen Nederlandse inzichten in te vullen? Daar gaan we het vanavond over hebben. Of is er in deze tijd van de oorlog in de Oekraïne überhaupt geen ruimte meer voor nationale interpretaties? Vanavond met Esther de Lange, rapporteur van het Sociaal Klimaatfonds hier in Europa. Bart Groothuis, die is er. Hij zit onder andere in de commissie over buitenlandse inmenging. En we zijn blij met de komst van Rob Herbout, onze collega van de VRT, hier correspondent in Brussel in deze aflevering van Avondgasten Europa. Goedenavond dus vanuit Brussel, waar met spanning gekeken wordt naar de reis van Scholz, van Macron en van Draghi naar Kiev. Daar gaan we het zo dadelijk over hebben. Maar eerst een opmerkelijk feitje. Want Spalbeek heeft 3651 inwoners. Maar het dorpje is het best vertegenwoordigde dorp hier in Brussel. Want van Esther de Lange wist wel dat ze haar wortels heeft in Spalbeek. Hè? Maar Bart Groothuis, u komt er ook vaak. Ik kom er heel vaak. Morgen ga ik er weer naartoe. En mijn vrouw komt daar vandaan. Sinds 2004 kom ik er al 18 jaar. Ja. En ze zat bij in de klas bij Vivian Heijnen. Oh, wat leuk. Ook Spalbeek. Ja. Dus het is, ik weet niet wat er in het drinkwater zit, maar... Proficiat met de overwinning van Spalbeek in de derby tegen Haslo. Dank. 1-2. Dat kan ook Limburg. Ja, ik ken ook. Maar het is natuurlijk wel opmerkelijk. Maar laten we beginnen natuurlijk met het Geleenbeekdal. Want dat ligt ook in Spalbeek. Zeker. Mooi. Heel mooi. Natura 2000 gebied, hè? Heel mooi gebied. Moet geconserveerd worden. Mijn schoonvader is toevallig voorzitter van het IVN in Spalbeek. Die steekt heel veel vrije tijd in het mooie schoonhouden van de omgeving. En dat vind ik heel mooi als mensen verantwoordelijkheid nemen voor hun eigen omgeving om het mooi groen en schoon te houden. Maar de boeren kunnen niks meer. Nee, de boeren hebben het heel moeilijk tegenwoordig. En dat heeft ook te maken met een lange fuik, denk ik, waar we zijn ingezwommen. En we moeten zorgen dat we eruit komen. Het is echt van belang dat Nederland dit probleem snel oplost en goed oplost. Samen met de boeren en niet tegen de boeren. Ja, want in Spalbeek is het een probleem. In Gulpen ook. Daar zitten ook boeren vlakbij Natura 2000 gebied. En die maken zich wel grote zorgen. Wij als bedrijf zijn helemaal omringd door Natura 2000 gebieden. Echt ingesloten tussen ook dan de maatregelen die getroffen moeten worden. Dus we zitten eigenlijk te dicht bij Natura 2000 om toekomstperspectief te hebben. Want bedrijven in de buurt van zulke natuurgebieden worden door de nieuwe plannen hard getroffen. In beschermde Natura 2000 gebieden moet de stikstofuitstoot met minimaal 95% worden verminderd. Ja, het is natuurlijk ondenkbaar dat we in Zuid-Limburg dadelijk geen koeien meer in de wei hebben. Het hele landschap, toerisme komt hier omdat het hier zo mooi is. En dat is niet omdat de boeren het al 100 jaar verpest hebben. Daarbij is er op het bedrijf flink geïnvesteerd ten bate van het milieu, zo zeggen ze. Zo is 6 jaar geleden een nieuwe stal gebouwd waarmee de stikstof ook is teruggedrongen. Nou, in deze stal hebben we een emissiearme roostervloer, zoals wij dat zeggen. Hier wordt de mest zoveel mogelijk gescheiden van de urine bij de koe, zodat er geen ammoniak kan vervluchtigen. Dus minder stikstof voor de omgeving. Nou, oprechte zorgen dus voor de boeren in Gulpen, maar ook in Spalbeek. Esther de Lange, even naar het begin terug. Gebaseerd, horen we van de Nederlandse regering, maar ook van de Raad van State, op die Europese Habitatrichtlijn. Hoe zit dat dan precies? Hoe vertaalt zich dat dan naar Nederlandse wetgeving? Ja, je moet je bedenken, we hebben het nu over wetgeving die begon in 1979. Toen was ik 4. De vogelrichtlijn. Habitatrichtlijn is daar in de jaren 90 bij mijn weten bijgekomen. En wat die eigenlijk zegt is, je moet kwetsbare gebieden, kwetsbare plantensoorten, kwetsbare diersoorten, daar wil je de situatie niet van laten verslechteren. Dus je moet maatregelen nemen. Ik denk dat wij daar allemaal wel akkoord mee zijn. Het probleem is, denk ik, dat wij in Nederland dat heel streng geïnterpreteerd hebben. Ook elke economische activiteit 1 op 1 gekoppeld hebben aan een toets in zaken die vogel- en habitatrichtlijn en het effect daarvan van economische activiteit op die natuurgebieden. Waardoor het bij ons extreem streng is. En die fuik hebben we steeds smaller laten worden. En nu zitten we ermee. Is bijna niks meer mogelijk. En mijn stelling is, je moet uit die fuik breken. En dat betekent weliswaar een discussie met de boeren, met het platteland, dat niet alles meer kan. Maar wat er nu gebeurt, is het neerleggen van een kaart. In sommige gebieden 95% minder. En dan vervolgens het signaal, provincies, doe het maar. Ja, uw collega dus Annie Schreier die zegt,
Ik zeg hier tegen mijn Europese collega's, hè, Annie ook van het CDA, wat wij in Nederland gaan doen. En die zeggen, ik geloof dat jullie helemaal gek zijn geworden. In andere landen wordt er helemaal niet gesproken over stikstof, zegt Annie. Wat bedoelt ze daarmee? Nou ja, kijk, je kan het ene land niet met het andere vergelijken. Feit is, Nederland en Vlaanderen zijn heel dichtbevolkte gebieden. Daar gebeurt heel veel op de vierkante kilometer. Landbouw, transport, industrie, ga zo maar door. Dus bij ons is de druk groter. Ook de urgentie om iets te doen. En dat te doen op een hele kleine oppervlakte. Dat snap ik wel. Dus je kan daar in die zin Nederland en Duitsland niet met elkaar vergelijken. Wat andere landen minder gedaan hebben dan Nederland, is niet minder gebieden aanwijzen. Want daar heb ik voor deze uitzending ook nog even naar gekeken. Ongeveer het aantal gebieden, ook de oppervlakte van Nederland die onder die natuurgebieden valt, is vrij overeenkomstig het Europese gemiddelde. Wat heeft Nederland gedaan? De gebieden zijn vrij klein. En als je dat doet in een land wat op zich al heel erg druk is, ja, dan is overal wel een gebiedje. En dus overal ook impact. De gebieden zijn dus klein en het is 1 op 1 gekoppeld aan de economische activiteit in dat gebied. En dat maakt het dat het in Nederland sneller in de knel is gekomen dan in andere landen. Ik denk dat in Vlaanderen die knel ook gaat komen, in alle eerlijkheid. En dus moet je naar mijn mening gaan kijken naar hoe kan je daar nu uitkomen, zodat je wel nog je doelen haalt, maar niet meer dingen neerlegt die eigenlijk niet alleen voor die individuele boer het einde betekenen, maar naar mijn mening ook naar de dorpsgemeenschappen die je hebt in Zuid-Limburg of bij mij nu in het Groene Hart. Dit raakt niet alleen een boer. Dit raakt een hele gemeente. En ik kan mij het landschap in Zuid-Limburg niet voorstellen zonder koeien. Nee. En ook dat bij mij nu in het Groene Hart niet. En volgens mij moeten we daar met elkaar over spreken hoe die landbouw wel door kan en niet naar wat er allemaal niet kan. Ja. Rob Herwart, wij hadden natuurlijk Christiane van der Wal, die werd in ieder geval geïntimideerd. Uw minister van Stikstof, Zoal de Meer, die heeft het ook niet eenvoudig. Hoe is de situatie in België vergelijken met Nederland? Wel, een beetje te vergelijken met die in Nederland, in Vlaanderen dan toch. Want in Wallonië is er geen stikstofprobleem bij mijn weten. Maar in Vlaanderen, in sommige gebieden, heeft de Vlaamse regering gezegd, ja, daar moeten bedrijven gesloten worden. Dat zijn zogenaamde rode bedrijven. Die moeten dichtgaan in ruil voor een compensatie. En andere bedrijven moeten ook maatregelen nemen. En nu zie je toch ook dat, net zoals in Nederland, een beetje langzamer, dat er bij ons toch ook veel protest komt. Er was inderdaad deze week een landbouwer met aan zijn tractor een bord Demir aan de strop. Ze krijgt ook politiebescherming sinds gisteren. Dus het is absoluut een groot dossier. En het is een beetje vergelijkbaar natuurlijk. Je zit inderdaad op een kleine oppervlakte met heel veel industrie, heel veel landbouw, heel veel verkeer. Dus, en iemand moet stikstof doen dalen, maar wie doet het dan? Daar gaat dan bij ons de discussie over. Moeten het de bedrijven zijn? Moeten het de landbouwers zijn? En de landbouwers voelen zich geviseerd. In elk geval zie ik wel dat de Nederlandse regering veel meer geld uittrekt dan de Vlaamse regering om landbouwers te compenseren. Dat is een opvallend verschil. Waarschijnlijk hebben de Nederlanders veel meer geld dan de Vlaamse regering. Maar geld gaat dit probleem niet oplossen. En ik denk dat daar de pijn van de boeren zit. Allereerst het gevoel van wij moeten het als enige oplossen, terwijl er ook nog andere bronnen van stikstofuitstoot zijn. Denk aan de discussie over, hebben we nog een extra luchthaven nodig in Nederland? Wat moet er met het verkeer met de industrie gebeuren? En dat zijn toch wel punten die je met geld alleen niet kan oplossen. En daarnaast, er zijn gebieden waar zelfs als je alle landbouw stopt, de experts zeggen van, dan nog is de stikstofdepositie te hoog. We liggen in Limburg naast het Roergebied. Dat heeft toch ook een impact. Dus ik ben het wel met jouw stelling eens. Van zeker in grensregio's moet je toch kijken of je in vergelijkbare gebieden niet ook een vergelijkbare aanpak hebt. En daar schort het nu heel erg aan. Maar pleiten hoor ik jullie goed. Zegt u van je zou eigenlijk, Nederland bepaalt op een bepaalde manier, Duitsland bepaalt op een bepaalde manier. Daardoor krijg je vaak bijvoorbeeld bij de Brunse Marijden. Een deel daar is in Nederland niet goed. Maar als je naar de Duitse kant gaat, dan heeft het gewoon een groen vinkje en ziet het er prima uit. Pleit u dan voor een nieuwe Europese manier om te bepalen hoe die natuurgebieden ervoor staan? Nou ja, dat heb ik al vaker bepleit, zeker voor grensoverschrijdende gebieden. Ik ben voor één management van één gebied dat toevallig in 2 verschillende landen ligt. Ik heb in Drenthe het voorbeeld gezien van een hoogveengebied. Om daar de soorten te beschermen moet dat nat blijven, anders droogt dat veen uit. En aan de andere kant van de grens in Duitsland ligt hetzelfde hoogveen, maar er wordt een afwateringskanaal gegraven. Ja, op geen enkele manier hou je het dan aan de Nederlandse kant nat genoeg. Dus dat zijn allemaal van die voorbeelden waardoor ik zeg inderdaad,
grensoverschrijdend zouden we 1 manier van managen moeten hebben. En ook 1 manier van aanwijzen van welke plantjes ga je hier nou beschermen, welke dieren. En daar is Nederland veel verder gegaan dan een aantal andere landen. En ik denk zelf dat ja, wij kunnen in Brussel bijdragen. Volgende week komt de Europese Commissie, komt Frans Timmermans zelfs, met een mededeling over biodiversiteit. Nou, dat hangt hier heel nauw mee samen. Als die maar doorgaan in diezelfde logica die de commissie nu heeft van ja, Nederland heeft dat zo zelf bepaald. Dat klopt, hè? Dat heeft Nederland zo zelf ingevuld. Dat is ons probleem niet. Wij houden Nederland aan wat ze zelf in Brussel hebben gemeld. Ja, als de commissie dat blijft volhouden, heeft niet alleen Nederland een probleem, heeft Vlaanderen een probleem, komen steeds meer gebieden in de problemen. Dus er zal een discussie moeten plaatsvinden, maar dan in de allerhoogste top over zijn we nog goed bezig met bepaalde ideeën die 30 jaar geleden zijn ontwikkeld. Maar ook in Nederland, en dat is volgens mij echt chefzagge, dat is echt het niveau van Mark Rutte. Als je dit wil openbreken, die eigen fuik waar jij zelf 30 jaar lang bent ingezwommen als Nederlandse politiek en Nederlands bestuur, ja, dan zal je hier op het allerhoogste niveau ook bij die commissie moeten aankloppen. Ja, het is natuurlijk een hele gecompliceerde zaak, moeilijk dossier. En Ronald Plasterk, die minister was voorheen, die meldde van ja, dit is eigenlijk buiten alle proporties. De maatregelen zijn zo draconisch, staat niet meer in verhouding eigenlijk tot het probleem. En plaatste het volgende filmpje van Christian van Wal op Twitter. Welke ruimte de EBS biedt aan de lidstaten voor een eigen invulling. Voor wat betreft hun bijdrage aan de doelstellingen voor gebiedsbescherming kunnen lidstaten daaraan een eigen invulling geven. De bijdrage hoeft niet alleen te bestaan uit gebieden die beschermd worden op grond van eigen nationaal natuurbeleid. Voor wat betreft de doelstellingen om natuur te herstellen, hebben lidstaten nu ook ruimte om daaraan een eigen invulling te geven. Dat verandert. Dit is zo leuk. Wat hier staat is dat het EU-wetsvoorstel natuurlijk definitief wordt vastgelegd. Kortom, ja. Ja, het geeft een beetje aan hoe moeilijk natuurlijk die zaken liggen. Is dit nu fake news? Nee, fake news, die term moet je niet gebruiken. Dat komt van het woord Lügenpresse en dat is van Goebbels en dat is om de pers te disqualificeren. Wat je hier ziet is een minister die echt haar best doet om het allemaal in goede banen te leiden. En die moet haar het voordeel van de twijfel geven, hoe moeilijk het ook is in deze tijd. Maar zij staat aan de lat en met haar in gesprek gaan, dat is wat de VVD-leden afgelopen zaterdag hebben gedaan, wat het CDA doet. Wij zijn ledenpartijen en we proberen met elkaar in gesprek te gaan over hoe dit op te lossen. Ja. Dat is beter dan... De ledenpartij zei je niet doen? Wat zegt u? De leden zei je niet doen? Nee, de leden hebben gezegd, we moeten nog eens goed kijken naar hoe we dit uitvoeren. Maar de leden hebben niet gezegd van... We waren gewoon 51% tegen. Kijk, het is een nationale kwestie. Hè? En de nationale politiek lost dit op, primair. En het is echt waar zij voor aan de lat staat. En daar ben ik in Brussel vanuit mijn rol zeg maar minder mee bezig. Waar ik wel mee bezig ben, is industriepolitiek. En industriepolitiek zorgt dat onze industrie hier kan blijven. Ja. Ook gezien de huidige deposities van stikstof. Ik wil nog vragen, want u gaat natuurlijk even onder andere een vervangende plek in de Commissie Buitenlandse Zaken. Het gaat over buitenlandse inmenging. We hebben het ook vaak over strategische autonomie. Hè? Dat gaat dan over industriepolitiek, waar je zelf aan refereert. Maar natuurlijk ook over landbouw. Speelt dat nog een rol in dit dossier? Zou Europa goed moeten kijken naar de eigen voedselvoorziening? Ja, maar natuurlijk is dat zo. Kijk, en als je kijkt naar China bijvoorbeeld, dat is een land wat ongeveer 9 keer meer landbouwgrond nodig heeft en het momenteel beschikbaar heeft om zijn eigen bevolking te voeden. Dan kijken ze naar andere landen. En landen als Nederland en Europa kunnen daaraan bijdragen. Het is ook gewoon in de relaties met dat soort landen is dat heel goed om dat te hebben. Om dat ook in te zetten op het moment dat het nodig is. Want we hebben heel veel interconnectie met landen als China. En het gaat steeds meer van een regels gebaseerde orde naar een deal-based gebaseerde orde. En het is goed om dat soort dingen kolen in het vuur te houden. Daar ben ik met u eens. Ja, maar die boeren hebben een beetje het idee van ja, wij worden dadelijk afgeserveerd en dan moeten we onze komkommer uit Guatemala en weet ik waar vandaan halen. Is dat wel slim? Nou, kijk, het gaat nu over van kunnen we op een nette manier onze landbouw, onze voedselvoorziening voor de langere termijn borgen. Met de boeren eruit komen. Dat we inderdaad, zoals Esther aangeeft, de natuur een goede plek kunnen geven. En daar op lange termijn een plan van maken. En daar zijn we nu meer dan druk mee bezig volgens mij. Maar dat is vooral een nationale kwestie. En wat we hier in Brussel eraan kunnen doen, doen we. Ja.
hangt natuurlijk wat dat betreft ook nauw samen met het Sociaal Klimaatfonds en de klimaatwetten van de Europese Unie. En daar hadden we deze week echt een groot spektakel. Het leek wel het Britse lagerhuis in Straatsburg. Ja, en hier wordt er nog gelachen over wat er allemaal gebeurde, want zo vaak zien we die taferelen niet. In Straatsburg ging iedereen helemaal uit de bol. Dit waren de taferelen van afgelopen week. I open the vote. Maar voor heel veel klimaatwetten bleek geen meerderheid in het Europees Parlement. I'm going to close the vote now. Chaos en verwarring bij de uitkomst. The vote is closed and it is rejected. En met die bom onder het emissiehandelssysteem ETS vervalt ook de basis voor het Sociaal Klimaatfonds van Esther de Lange. Want dat fonds wordt gefinancierd met de opbrengsten van die emissiehandel. Please don't kill the ETS. I think we all know that the ETS and the Social Climate Fund are closely interlinked. We also voted accordingly in this report. Since for the moment we have referred back to committee the ETS report, I would propose on the basis of Rule 200.4 that we postpone the final vote on the Social Climate Fund. Ja, dat was vorige week. Esther de Lange, en nu? Nou, nu hebben we een week gehad met hele korte nachten. Want wat er daar gebeurde is dat voor ons eigenlijk als Europese Volkspartij, als CDA, de stemming heel succesvol verliep. Ik denk voor de liberalen ook. Maar daardoor de socialisten het gevoel hadden dat ze wel erg veel verloren hadden. En vrij spontaan in een soort paniekreactie ook besloten om tegen te stemmen. En daarom zag je ook volgens mij jullie voorman zowel naar links als naar rechts wijzen. Want normaal gesproken stemmen alleen de populistische flanken tegen. Dus extreem rechts, extreem links, die stemmen tegen. En daar voegden zich nu de Groenen ook heel vaak op klimaatwetten. Maar ineens ging die grote socialistische fractie van Timmermans, die ging tegen eigenlijk het hoofdstuk, het belangrijkste voorstel van dat hele klimaatpakket stemmen. En vandaar de excitement. Uiteindelijk hebben Mohamed Chahim van de PvdA en Pascal Canfin van de Liberalen en ikzelf, wij hebben onszelf een aantal nachten hier in een zweethok opgesloten, of in elk geval avonden, en met elkaar gesproken hoe we hier nou mee verder moeten. Want ik vind dat je je verantwoordelijkheid moet pakken. En dat die klimaatwetten er op een verantwoordelijke manier door moeten. Dus niet alleen klimaatdoelen, maar ook het beschermen van de smalste schouders en het beschermen van onze industrie en banen. Ja. En ik denk dat we daar nu een goed compromis voor gevonden hebben. Ja, en dus was er feest vannacht? Want er was een akkoord? Gisternacht, geloof ik, als ik eventjes goed denk. Nee, feest nog niet. Want dit akkoord betekent dat we nu het hele pakket, of in elk geval ETS, het Sociale Klimaatfonds, dus zeg maar de compensatie voor degenen die anders niet mee kunnen, en de grensheffing van producten die van buiten Europa komen naar binnen. Als die geen prijs hebben betaald voor de uitstoot van CO2 in hun eigen land, zijn ze veel goedkoper dan onze producten. Want wij stellen wel hoge eisen. Dus dat moet je dan aan de grens compenseren. Die horen bij elkaar. Dat hele pakket gaat weer naar de plenaire vergadering komende week. Dus de eindstemming daarop moet nog gebeuren. Ja. Ik vind het eigenlijk geen probleem, hoor. Heel die heisa in het parlement. Het klopt wel een keer. Ja, en dat is een groot verschil met de nationale parlementen. Dat weet je op voorhand. Ja, de meerderheid keurt iets goed, want het komt van de regering. En de oppositie stemt tegen. Je hoeft zelfs niet naar de stemming te gaan kijken. In het Europees Parlement, dat is nu toch bewezen, weet je het niet op voorhand hoe het gaat verlopen. En dat is spannend en dat is ook democratisch, vind ik. Je hebt niet die strakke tucht zoals in de nationale parlementen. En dat is, vind ik wel een goede zaak voor de democratie. Op dit dossier zie je ook vaak dat veel milieuactivisten, zeg ik maar even, zitten in de milieucommissie, zijn heel vocaal en die laten zich echt gelden hier. En ik heb zo vaker gezegd, luister nou naar de industriecommissie. Dat zijn wat bedeesdere mensen, maar die denken goed na. We gaan niet... Zei hij over zichzelf? Of Dow Chemicals in Terneuzen of het grote Botlek en Pernis gaan we niet opofferen. Ja. Doe dit nou niet, je hebt je geen meerderheid voor. En wat blijkt, dat is er niet. En ik vind het heel goed dat ook dat men dat nu in de gaten heeft. De industrie is hier te stevig. Wij willen die industrie houden, maar die moet groen worden. Ja, en nu is er ook duidelijkheid over wanneer moet dat dan ingaan. Hoe belangrijk is dat voor? Nou,
Het is wel heel belangrijk als Europa zegt wil klimaatneutraal zijn in 2050 en in 2030 willen we de uitstoot met 55% naar beneden krijgen. Ja, 2030, dat komt er snel aan. Dus hoe langer je wacht met de regels vast te leggen, hoe meer inspanningen je zal moeten doen om aan die doelstelling te geraken. Dus er is wel wat tijdsdruk en het klimaat, denk ik, houdt zich niet bezig met politieke spelletjes of met verdelingen van wie krijgt wat. Dus ik denk wel dat er urgentie is. Ja. Het gaat zelfs eigenlijk over welke standaard zet je in de wereld. En ben je daartoe nog in staat als Europese Unie? In alle hectiek van de afgelopen week had ik een delegatie op bezoek van parlementariërs uit Zuid-Korea. En die kwamen hier vragen van, ja, hoe werkt dat dan met zo'n grenscorrectieheffing? Dus als wij producten willen verkopen naar Europa, hè, wij zijn gewoon economisch een grote speler, dus ze kijken allemaal naar ons. En welke eisen moet ik dan voldoen? Ja, ofwel je moet afrekenen aan de grens als jij thuis geen beprijzing van CO2 hebt, want anders is het speelveld niet eerlijk. Of je bouwt zelf, net zoals Californië dat doet in Amerika, een systeem van CO2-beprijzing. En dan hoef je niet af te rekenen, want dan zijn we ongeveer gelijk. En dan is het gewoon concurrentie. En de hele wereld gaat nu om. En de hele wereld kijkt naar wat wij doen. En als deze wetten betekenen dat ook in andere delen van de wereld de aanpak van het klimaatprobleem voortvarender wordt, dan is dat goed. Ja, en het zijn natuurlijk ook geen zaken die je als Nederland zelf zou kunnen regelen. Ik zou het niet graag alleen doen. Dat gaan we doen. We gaan naar die andere geopolitieke zaak die op dit moment speelt. Natuurlijk de reis van Macron, van Scholz en van Draghi naar Kiev. En in Maastricht kwam de Oekraïense ambassadeur op bezoek. Die ging naar het hart van Europa om zijn kandidaat lidmaatschap te bepleiten. Tenminste, dat kandidaat lidmaatschap voor de Oekraïne. En dat verhaal kwam eigenlijk ook al naar voren in de Prinses Beatrix-lezing afgelopen week in Maastricht. De allereerste die was er van Elisabeth Guigou, Frans minister van Europa van een paar decennia geleden, die nog een grote rol speelde in de totstandkoming van het verdrag van Maastricht. En zij haalde ook historische woorden aan van François Mitterrand. Oh ja. Prinses Beatrix was er zelf bij en ze wordt in Maastricht ontvangen door de Kamerheer in Limburg. En dat is sinds 2008 Jan Schrijen. Een warm welkom is er ook van burgemeester Annemarie Pen. En dan gaan we luisteren naar Elisabeth Guigou. Als minister speelde ze een belangrijke rol in de weg richting het verdrag van Maastricht. Alors pour comprendre l'importance qu'a représenté le traité de Maastricht, il faut d'abord savoir qu'il est le produit d'une longue histoire. En in deze Beatrix-lezing haalt ze François Mitterrand aan. De Franse president die eerder een idee lanceerde over een Europa van verschillende snelheden. Zoals Macron onlangs die extra Europese schil opperde als constructie om Oekraïne en Engeland bijvoorbeeld aan Europa te binden. Mitterrand had er in 1984 een legendarische uitdrukking voor. In 1984, François Mitterrand nous dit: il faut désembourber l'Europe. Beatrix zal zeker positief staan tegenover dat idee als vroege voorvechter voor een Europese identiteit. Ja, de beelden is inderdaad uit Maastricht. Bart Groothuis, u doet mee af en toe in de Buitenlandse Zakenclub hier in Brussel. Wat zou het doel van Europa nu moeten zijn in Oekraïne? Het doel moet zijn om Oekraïne vol te steunen in de oorlog die Rusland is begonnen tegen Oekraïne. Dus zelfverdediging, dus we leveren wapens. Maar ook voor de toekomst moeten we daar denken over wederopbouw. Wat we ook moeten doen is een politiek signaal afgeven dat we ze opnemen in de Europese politieke gemeenschap. Ze zijn welkom hier, ze behoren bij ons. En ik denk dat we moeten uitstralen dat we dat op korte termijn doen. Ik hoor Europese politieke gemeenschap, ik hoor heel bewust niet Europese Unie. Ja, wat ik denk dat we niet moeten doen is een teleurstelling in de maag splitsen. Dat ze zeggen van je moet aan alle criteria voldoen. Dat lukt de komende 20, 30 jaar niet. En dan zeggen we van ja, je moet lid worden, maar het lukt niet. Dat is een teleurstelling en dat is het minste wat ze kunnen gebruiken. Ook valse hoop kunnen ze niet gebruiken. Wat ze wel kunnen gebruiken is humanitaire steun, wapens en dat ze onderdeel zijn van onze politieke gemeenschap moeten we duidelijk uitstralen. Ja, Rob Herbert, ligt Nederland weer dwars? Niet alleen Nederland, er zijn nog landen die dwars liggen. Ik denk dat België ook niet staat te springen om Oekraïne meteen de status te geven van kandidaatlidstaat. En daar hoor ik toch ook bedenkingen bij de regering van ja, waarom Oekraïne wel en andere landen die ook al lang aan de deur kloppen, waarom moeten die dan achterblijven en moet Oekraïne een voorkeursbehandeling krijgen? Dus je moet daar inderdaad zoeken naar misschien naar een nieuw systeem om
om die vraag van landen die lid willen worden van de Europese Unie, om die te kunnen beantwoorden. Ze al meer betrekken bij de club, ze laten deelnemen aan vergaderingen, ze laten deelnemen aan uitwisseling. Dat is een idee van premier De Croo onder meer. Maar er zijn nog dingen denkbaar. En ik denk ook dat het belangrijk is dat zodra een land dan die kandidaatstatus krijgt, dat ze niet aan een lot worden overgelaten. Je ziet vaak dat dan de belangstelling van de Europese kant afneemt. En kijk naar de Balkan bijvoorbeeld, wat daar gebeurt. Dan belanden die landen plots in de invloedssfeer van Rusland, van China, Servië, gaat helemaal de foute kant op. Terwijl eigenlijk het in het belang is van de Europese Unie om ook landen die kandidaat zijn, om daar toch ook nog in te investeren en ze erbij te betrekken, zodat zij ook op termijn lid kunnen worden van de Europese Unie. Ja, maar de symboliek is natuurlijk groot, de druk ook gigantisch. Von der Leyen die zegt, ze moeten erbij. Nu die 3 Europese leiders in Kiev. Dat lijkt toch als een signaal van jullie horen bij ons, Esther de Lange. Nou ja, dat signaal van jullie horen bij ons, dat heeft iedereen denk ik wel ook al afgegeven. Von der Leyen heeft dat gezegd, ook onze eigen minister van Buitenlandse Zaken, onze eigen premier. Jullie zijn onderdeel van de Europese familie. En dat is dus nu de vraag. Hè? Als je SEC kijkt op onze nuchtere Hollandse manier, dan heeft Oekraïne helemaal geen goede papieren om kandidaat of zelfs lid te worden van de Europese Unie. Het is een land in oorlog. We weten niet waar dat gaat eindigen. Misschien wel met een frozen conflict, wat zich nog heel lang kan voortslepen. Er is een probleem met corruptie. Er zijn meerdere dingen aan de hand waardoor je zegt, het rapport is niet goed. Aan de andere kant is het volgens mij nu in oorlogstijd, waar mensen dus niet alleen met de mond belijden dat ze voor Europese waarden staan, vrijheid, om zelf je lot te bepalen, democratie. Dat belijden wij met de mond. Zij betalen daarvoor met hun leven in de loopgraven. En op het moment dat die mensen vragen, horen wij bij jullie club? Dan is de gewetensvraag, wat zeg je als eerste? Zeg je als eerste, oh, moeilijke procedure, lang, ik zie het voorlopig niet gebeuren. Dus een beetje de kilte van het procedurele antwoord. Of is jouw eerste reactie de warmte van een uitgestoken hand? Ja, jullie horen erbij. En de vraag is, iedereen vindt dat. Ja, jullie horen erbij. De vraag hoe geef je het vorm? Hoe geef je het vorm? En ik denk dat de Europese Commissie met het voorstel gaat komen om te zeggen, ze kunnen kandidaat, dat is nog lang geen lid, maar ze kunnen die status krijgen. Ook vanwege de duidelijke boodschap die je daarmee richting Poetin afgeeft. Ik denk wel dat de Europese Commissie daar een enorme disclaimer, dus een heleboel kleine lettertjes precies aan die opmerking gaat verbinden. Omdat dat gewoon zo simpel niet gaat zijn. Maar ik denk wel dat je in oorlogstijd in eerste instantie die reactie uit het hart met die uitgestoken hand moet hebben. En niet bam de deur dicht. Ja. Eén ding wil ik daar trouwens wel nog... Sorry Maurice. Eén ding nog. En dan verbaast het mij elke keer weer dat wij hier nu in Brussel te boek staan als die Hollanders, die willen niet. En de Belgen willen volgens mij nog minder. Als ik de Portugezen ook. Maar precies, en die zijn daar wat geschikter in. De kritiek op Hoekstra is van hij zegt nee. In de markt te zetten. Hij zegt hetzelfde eigenlijk als Macron. Alleen Macron verbindt daar weer een perspectief aan. En dat doet Nederland eigenlijk veel minder. Die zijn wat handiger. Ja, Macron is iets slims. Macron die zegt van je moet 2, 3 schillen om Europa heen bouwen. Dat je misschien niet in de Raad van Ministers zit, maar toch onderdeel bent van de politieke familie. Misschien ook onderdeel uitmaakt van de interne markt. Vrij verkeer van personen misschien zelfs wel. En allerlei verschillende gradaties van Europese Unies bouwt. Waarbij je misschien ook een probleem kunt oplossen van Orbán en misschien de Polen. Die ook in een andere schil kunnen. En dat, jammer genoeg wordt op dat idee nog onvoldoende gereflecteerd in Europa. Het wordt nog onvoldoende gevoeld. Ik zou zelf willen dat er meer over gepraat zou worden. Ja, nou, en die Economist stond al een hele mooie uitgebreide analyse hoe dat zou moeten. Dus het is wel in de works, zullen we maar zeggen. Ik heb nog een goede vraag voor u, met toestemming van mevrouw De Lange, als het even kan. Voor wat betreft, nu wordt er natuurlijk gesproken over militaire defensie. Die moet in Europa versterkt worden. En de discussie is eigenlijk, moet dat nu binnen de NAVO of moet dat als aparte Europese tak? Wat vindt u? Nou, kijk, het belangrijkste is dat we een Europese pijler binnen de NAVO bouwen. Wat John F. Kennedy voorstelde. Ja. Dus binnen de NAVO moeten we zorgen dat de commandant, die hier iets ten zuiden van Brussel zit, voldoende middelen en mensen en ook materieel heeft. En dat hij uit de voeten kan op het moment dat er een dreiging is. En die is er op dit moment. De Europese Unie is veel beter geschikt om alle nieuwe dreigingen op te vangen. Dan heb ik het over desinformatie, economische dwang, cybersabotage,
beïnvloeding van verkiezingen. We hebben een heel instrumentarium voor vredestijd waar de Europese Unie buitengewoon goed gepositioneerd is. En die twee moeten hand in hand als een tandem optreden. Maar dan zeg je wel nadrukkelijk, defensie is toch echt puur en alleen NAVO, moeten we niks zelf... De enige reden dat Poetin ons niet aanvalt is het militaire strategisch vermogen van de Amerikanen. En dat gegeven, daar mag je niet mee spelen. Dat is de veiligheid van onze burgers en daar sta ik voor. Maar Europa kan veel meer doen om binnen het Europese continent systemen te maken die samenwerken. Dat je ook met elkaar de uitwisseling hebt van gegevens. Dat je commandosystemen die met elkaar samenwerken. En dat we een eigen probleem in onze eigen achtertuin kunnen oplossen. Zoals in Libië, waar we gefaald hebben. Zoals in Afghanistan, waar we gefaald hebben. Dat kan niet meer. Dat moet Europa nu zelf gaan doen. En daar heeft de Europese Unie een hele belangrijke rol. En daar werk ik graag aan mee. Ja, Rob Herbout, zit België ook een beetje op die lijn? Nou, België heeft een probleem. Wij investeren heel weinig in verhouding tot de andere NAVO-lidstaten in defensie. En dat is een grote discussie binnen de regering nu. In welk tempo moeten wij aan die 2%-norm geraken van de NAVO? Dus, de Groenen willen dat een beetje langzamer doen dan de andere partijen. Maar waar men iedereen het wel over eens is, denk ik, dat er op Europees niveau wel schaalvoordelen te boeken zijn. Nu is het vaak zo, of in het verleden is het vaak zo geweest dat elk land zijn eigen landmacht, zeemacht en luchtmacht had met eigen wapensysteem. We hebben in Europa veel meer wapensystemen, tanks en fregatten dan de Verenigde Staten. Dat moet beter kunnen, maar dan zit je natuurlijk met de vraag... Ja, bij welke fabriek, welk bedrijf gaan we die bestellen? Frankrijk zal natuurlijk graag hebben dat we die allemaal in Frankrijk bestellen. Er zijn grote bedrijven die daar grote orders hopen binnen te halen. Maar er zijn nog wel andere wapenfabrikanten in Europa. Dus een industrieel verhaal is daar denk ik minstens even belangrijk als de vraag over NAVO of Europa. Ja, we gaan het met spanning volgen vanuit Brunssum met name. Want daar was afgelopen maand de wisseling van de wacht. Zoals je heeft kunnen zien bij L1. Ik bedank u voor het kijken. Ik bedank de gasten voor de aanwezigheid in deze hele drukke Europese week en deze hele drukke Europese dag. Dank u wel. Nog een Spouwbeeks kraanwater. Ja, Spouwbeeks kraanwater inderdaad. En u bedankt voor het kijken. We zijn er morgen weer. Fijne avond. Dag.